schoenen likken. Er zit poep aan. Ga jij even lekker aan je schoenen likken, joh. Nee! Ho, stop. Voordat je die comment typt met... We willen Guy terug. Laat me deze even uitleggen. Ik hoor je namelijk denken... Wie is dit kind? Nou, dit is niet Guy. Nee. Maar Valentijn. Bella Taco! Valentijn is nog geen absolute legend. Maar hij komt aardig in de buurt. Valentijn is grappig. Wat doe je, joh? Intens. Raakt soms in paniek. Maar hij is vooral geobsedeerd met hamsters. Een hamster kopen. Dus toen ik mijn mattie Guy vroeg of hij het goed vond dat ik soms iemand anders de kans geef voor een chill sessie, antwoordde hij... Maar je hoort niks. Lang verhaal kort, ik blijf met Guy chillen, maar geef soms een andere kiddo de kans om te shinen. En in dit geval is dat dus Valentijn. Vandaag leer ik Valentijn de waarde van geld. Nog niet genoeg. Hij wordt vandaag namelijk miljonair. €1.000.000. Nou ja, dat denkt hij. Dit wordt lachen. Je moet even een kattendrol pakken en opeten. Waarom? Oh, maar dat is lekker. Hoe weet je dan dat het lekker is? Dat strontvliegen het ook lekker vinden. Oh, dus dan vind jij het ook lekker? Hey, Valentijn. Ja? Heb jij geld? Ja, in mijn spaarboek. Is dat veel geld? Ik denk het wel. Maar je weet nog niet hoeveel. Ik kan niet uit mijn hoofd. Met je kakschoen. Jij hebt zelf kakko. Je bent voor kak gemaakt. Pardon? Stel nou hè, dat wij vandaag een paar centjes gaan verdienen. Wat zou je dan aan het eind van de dag gaan halen? Dieren weer voor een hamster verkopen. Hoe verdien je geld? Dan verkopen we een kat van jou. En dan heb je er nog één. En dan verkopen we jou kan net 100. Nou, normaal joh. Ik ga toch ook geen konijn van jou verkopen? Nee. Oei joh, snel. Je lijkt wel superheld, man. Weet je wat dit is? Wow. Hallo? Leef je nog? Ja. Weet je wat dit is? Geld. Geld. Bakken met geld. Dit geld ook. Is dat nog niet genoeg voor een hamster? Nee. We moeten gewoon wat meer geld verdienen, Valentijn. Met wat? Je kan dus geld verdienen met spelletjes spelen. Spelletjes spelen? Waar? Op de radio. Nee, dat meen je niet. Jawel, dat meen ik wel. Hallo, spreek ik met Valentijn? Ja. Je belt me met de radio, je bent live in uitzending. Ben je wel eens op de radio geweest? Nee. Maar weet je wat we gaan doen? Nee. Wij willen geld verdienen voor een hamster te kopen. Nou, welkom bij het Geld Verdienen Radiostel. Ik ga jou een paar vragen stellen. En als jij die goed kan beantwoorden, dan win jij superveel geld. Zelfs genoeg om een hamster te kopen. Daar komt vraag 1, Valentijn. Wat voor geluid maakt een hond? Woef, woef. Dat is goed. Lekker. Dan gaan we naar vraag 2. Ben je er klaar voor? Ja. Wanneer is het warm? In de zomer of in de winter? In de zomer. In de zomer, inderdaad. Helemaal goed. Dan gaan we denk ik naar de laatste vraag toe. Als jij die wint, dan kan jij een hamster kopen. Ik ben er klaar voor. Wat is... de naam van de koning van Nederland? Valentijn? Ik... De naam van de koning van Nederland. Ik weet het niet. Zeg iets, zeg gewoon iets. Misschien is het goed. Zeg gewoon een naam. Misschien klopt het. Het is een hele moeilijke vraag. Stijn? Even zoeken. Dat antwoord is... Oh, fuck. Je hebt net niet gewonnen, maar je hebt het zo supergoed gedaan. Hoe vond je dit? Leuk. Valentijn, fijne dag. Hoi, hoi. Potverdorie. We hebben nou geen geld verdiend. Ja. Gelukkig heb ik nog genoeg andere manieren om geld te verdienen. Vertel. Komt allemaal goed, bro. Vertel maar. Dan ga ik je straks vertellen. Waarom straks? Omdat ik eerst even... Oh, nee. Hij gaat vallen. We kunnen ook misschien een beetje geld verdienen door een klusje te doen. Dan gaan we gewoon ergens naartoe en dan zegt... Kunnen we nog wat doen, hè? En misschien zegt hij dan wel... Ja, kan wel. Dan gaat hij ons geld geven. We gaan! We gaan! Dat is een kadoel. We zijn er bijna! Hoor je niet? Zijn er bijna! Auw! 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 Er zit echt een uur wel in de auto. Een kwartiertje, vriend. Een uur. Kunnen we een hamster kopen? Nee. Hé, ga maar daar staan. In die kaart.
Hoe kan het dat we vandaag overal kak zien? Als ik er ben, kan alles. Kan weer? In staan met je schoenen. Nee joh. Kak gestaan! Ga jou van de kak gaan. Nee! Kak. Genoeg kak, kom, we gaan geld verdienen. Vawaka. Kom jij geld verdienen? Ja, van hamster. Die heb ik niet. We willen een klusje doen. Ik heb heel veel klusjes. Je hebt hier wel echt zieke spierballen voor nodig. Je kan dit kan je gewoon omruilen voor keiharde knaken. Is het één fles of zijn het er meer? Weet je. Money! Kom, let's go. Pak alles maar. Jij bent echt sterk, man. Let's go. Woehoe. Wat is er nou? Nog een klusje doen. Het was wel het laatste klusje, denk ik hoor. Hey! Gaan ze er allemaal mee? Naar het flessenmonster. Nee, doei! Appeltaart, gaan wij even thuis snoepen? Ja, gaan wij dat even doen. Eerst dan. Wat ga jij nou doen? Jouw kunnen. Wat doe je, joh? Wat doe jij, Jomaf Kees? Peekaboo. Dat gaat goed. Ze heeft jou even gescand. Vaanke, kijk wat we hebben verdiend, joh. Dat was de moeite wel waard, hè? Vaanke, welk liedje wil jij horen? Ik wil gaan met die banaan. Vind je een beetje een heftig liedje? Nee, ik wil het hier gaan we smoothie van maken. Watermeloen, appel. Dit zijn geen appels, hè? Persikken. Hoppa. Ja. Denk je dat die goed is? Ja, ik kijk even. Heel lekker. Jij gaat doen, hoor. Hoezo? Wow. Toch jouw smoothie? Nee, ik had geruikt. En dan moet jij kijken of die wat lekker is. Gewoon even vinger. Nice. Lekker? Hij is fucking lekker. Ik denk dat wij deze smoothies wel kunnen verkopen. Ja? Misschien kunnen we ook nog hier wat dingen uit huis meenemen die we ook kunnen verkopen. Ik denk dat dit wel goed is. Klassiek. Klassiek? Heel mooi. Twee dingen uitzoeken. De PlayStation? Ja. Zeg maar dag tegen de PlayStation. Oké, gaan we dat verkopen? Ik maak mijn wc. Valentijn, het is tijd. We gaan onze laatste paar euro's verdienen. Goed zo? Nou, zet alles er maar op. Hey, je ziet Valentijn hier achter druk bezig. Het zou kunnen zijn dat er toevallig één of twee vrienden van mij even langskomen. En die toch wel aardig wat centen over hebben voor deze bullshit. Spul laten komen! Spul laten komen! Hey, bek dicht aan. Zo, let op, komt iemand aan. Gaan we snel achter je kraampje zitten. Valentijn, dit is je moment. We moeten alleen nog maar wat verkopen. Dit en dit. Kijk. Dit wat erin zit. Oké. Lekker? Ik vind het heel erg lekker. Ik koop deze hele kraam van je. Nee. Voor 1 miljoen euro. Wacht even, meneer, even wachten. Vader, kom even hier. Hij biedt jou 1 miljoen euro. Ik zou gewoon zeggen, ik wil 2 miljoen. 2.000.000 euro. Inderdaad. En geen euro minder. Oké, je doet een harde onderhandeling. Maar heb je dit al gezien? Voor heel je kraampje. 1 miljoen euro. Je hebt graag in je handen, ik snap het, maar ik wil eerst de deal bevestigd krijgen. Ik zou zeggen, 1 miljoen is goed, maar dan 1 avond met je vriendin. 1 avond met je vriendin. Oké, dan moet ik even bellen. Hi Nina, wat ben je aan het doen? Ik heb 1 miljoen euro al geboden, maar ze willen ook een avond met jou. Ja, oké, is goed. Ik zeg ja, is goed. Wat dit? Box! Hier heb je het geld. En dan is deze kraam van mij. Zeg je doei, succes met de kraam. Valentijn, denk je dat we nu genoeg geld hebben? Ik weet het zeker, want weet je, meer geld kan je niet. Kan niet? Nee. Nou hoop ik dat de dierenwinkel open is. Ja, ik hoop het. Ik heb sterk vermoeden dat de dierenwinkel gewoon hartstikke dicht is. Oké, kijk hier, zie je deze hondjes? Deze plaat, dit is de dierenwinkel. Wat is er? Dicht. Is hij dicht? Oh nee toch. Oh, was alles voor niks. Mijn hart breekt. Zo zielig.
Maar gelukkig heb ik wel een cadeautje voor hem. Want zijn pa had mij verteld dat hij een soort van zeilboot of zo wilde. Dus ik hoop dat het de pijn een beetje verzacht. Ik heb wel een ander cadeautje voor je. Wojo, dat is cool. Mag ik hem open maken? Maak hem open, vriend. Wat is dat nou? Zeilboot. Wow. Ben je wel blij met je zeilboot? Ik hoop dat je snel een hamster krijgt. Ik wil gewoon niet die deur openslaan en een hamster meenemen. Je hebt nu wel een zeilboot. Ik had er heel erg op gehoopt. Dan ga ik vragen of ik morgen een hamster mag. Bedankt voor het kijken allemaal. Abonneer op mijn kanaal en volg me ook op Instagram. Doei!